Mijn naam is Subir Jani. Het grootste verschil was Heilige Geest is licht. Vuur, leven, alles. En ik was eigenlijk het tegenovergestelde. Ik was dood, ik was in de duisternis, ik was leeg. Eigenlijk alles wat negatief was eigenlijk, geestelijk en mijn innerlijke, dat was ik. Ik was triest, ik was verdrietig, ik was depressief, maar dat besefte ik op dat moment zelf niet. Dat besefte ik pas toen ik naar de kerk begon te komen, bleek van wacht, ik ben ook depressief. Want ik kon niet slapen, ik was angstig, ik had pijn in mijn Ik was getrouwd, ik ben nog steeds getrouwd. Op dat moment waren we hebben 2 kinderen. Ik heb familie, ik heb werk, eigen auto hadden wij, koopwoning, alles eigenlijk. Dus fysiek had ik alles. Mijn familie dacht van dat ik in ons huis, in ons broers en zus, dat ik eigenlijk het beste leven had. Want fysiek had ik alles. En ik was, hoe moet ik zeggen, ik was ook best wel mondig eigenlijk. Dus iemand dacht van ja, niemand kan hem iets maken, hij heeft alles. Maar binnen in mijn leven was helemaal kapot. Er was een moment gekomen in mijn leven dat ik niet meer wilde leven eigenlijk. Zoveel pijn en verdriet had ik, ondanks een mooie vrouw, kinderen, huis, baan, alles. Maar toch, er was een moment zelf dat ik eigenlijk harddrugs wilde gaan gebruiken, want ik dronk zoveel dat het alcohol eigenlijk mij niks meer deed. Ik kon de hele avond doordrinken tot in de ochtend. En dan moest ik wel gaan slapen, omdat 's morgens je moet gaan werken of dus dan moest ik wel gaan slapen, anders zou ik misschien ook zelfs in de ochtend nog blijven doordrinken. Maar godzijdank ben ik naar de kerk gekomen door mijn zus eigenlijk, die zelf ook heel veel problemen had. En ik kwam naar de kerk, eigenlijk nog voor mijn zus te bidden. Want ik dacht altijd dat ik gelovig was, ik kende God op mijn manier eigenlijk, op de Hindoestaanse manier wat ik eigenlijk had gezien. Maar bleek dat ik niet echt geloof had, want wat is een geloof in een God en toch leven in de pijn, verdriet en alles. Maar toch dacht ik van ja, dat is een God. Maar alleen ik heb hem gezocht altijd vanaf mijn 15e tot mijn 36e, maar ik heb hem niet gevonden. Totdat ik hier naar de kerk kom en ik kwam en ja, ik zag de verandering in mijn zus toen zij begon te komen eigenlijk. En ik begon ook te komen en zo met de tijd dat ik kwam en het ging heel snel. Binnen 3 maanden eigenlijk was ik een totale andere persoon. Een persoon die niet meer wilde leven eigenlijk. Ik was nu een persoon die werd 's morgens wakker en denk van wat ga ik van mijn dag maken. Toen dacht ik van de dag is zo kort. Dus die verandering was in 3 maanden zo groot, want toen ik naar de kerk begon te komen, ik had rust. Ik had vrede. Ik kon slapen, dat kon ik voorheen niet. Want ik ging soms heel laat naar bed, ging naar beneden televisie kijken. Ik wist niet wat ik moest doen. Dan drinken, roken. Ja, af en toe ging ik wel eens blowen, maar dat deed ik nooit thuis. Dat ging meestal als ik met een vriend wegging, soms dan deed ik dat ook. En ja, zo ging mijn leven. Maar toen ik naar de kerk begon te komen met de dag eigenlijk, het was niet met de week, echt met de dag mijn leven begon te veranderen. Het was zo, het ging zo snel dat mijn vrouw zelf de verandering zag en zij begon naar de kerk te komen. Ik heb haar nooit gezegd van je moet meekomen naar de kerk of zo. En ik begon naar de kerk te komen, ik begon goed te voelen, ik begon de diensten van zondag natuurlijk. We begonnen eigenlijk op de dinsdag. Het was een dienst in Den Haag, dat was voor het eerst dat we waren uitgenodigd. En we begonnen naar de dienst daar te gaan in dinsdag. Het was een gebedschetting en we begonnen iedere dinsdag daar te gaan. Doordat een pastoor met ons kon praten van ja, waar komen jullie vandaan? Ze zijn van Rotterdam. En de dienst was in Den Haag. Maar wij wisten niet dat de kerk toen eigenlijk ook in Rotterdam was en iedere dag kerk was. Dus toen we dat hoorden vanaf die week daarop, nou, we waren eigenlijk met mijn gezin, toen begon mijn vrouw aan te komen. Mijn zussen, mijn neefjes, dus we begonnen met z'n allen hier naar de kerk te komen. En dan kwamen we eigenlijk iedere dag. Behalve donderdag kwam ik niet, maar voor de rest was ik de hele week in de kerk. Dus zo goed voelde ik me. Dus in 3 maanden tijd dat ik naar de kerk kwam, ik leerde het woord van God. Ik leerde wat geloof was eigenlijk. En zo, ik begon dat ook te praktiseren. Woensdagen ook was heel goed voor mij, want daar leerde ik ook eigenlijk, wie is God? Wat kan Hij doen? Want als God leeft dan, zoals wij leren in de kerk, dan Hij moet ook in ons leven zichtbaar zijn. En dat wilde ik ook. En zo begon ik te leren en dan hoorde ik over de Heilige Geest. En ik voelde me goed dit en dat, maar ik zei nee, dit moet ik blijven houden. En hoe kan dat? Ja, als je de Heilige Geest niet hebt, we kunnen naar een dienst komen, gezegend worden, goed. Maar ja, als dan na 2 dagen dat vreugde, blijdschap weg is, ja, dan heeft het geen nut natuurlijk. En toen besefte ik, nee, ik moet ook de Heilige Geest hebben. En zo, ik begon de diensten van woensdag en vrijdag, de zondag trouw te volgen.
En zo ging het door en ik was misschien een jaar of 1,5 jaar in de kerk en ik werd nu vervuld met de Heilige Geest. Ik heb dan zin om te leven en, hoe moet ik zeggen, ik denk niet alleen aan mijzelf. Ik weet, er is meer, ik dien voor mijn vrouw te zorgen, ik dien voor onze kinderen te zorgen en voor mijn behoudenis te zorgen. Ik ben iemand die wil meer in het leven. Ik wil niet van, oké, je leeft, je bent zelf, ik ben niet meer egoïstisch zo van, alleen ik. Nee, ik wil graag verder gaan in het leven, meer doen en graag als mogelijk is, iets voor God kunnen doen. We kunnen nooit terug doen wat Hij voor ons gedaan heeft natuurlijk. Zo 2005 toen we naar Israël gingen, samen toevallig werd hij ook. En toen vroeg de pastoor toen, of is nu bisschop, vroeg van diegene die God wil dienen, kom in het water daarachter. En toen ben ik daar gegaan, maar ik wilde meer. Ik zeg, ik wil graag God dienen. Hoe, ik weet niet. Ik zeg, misschien als een help of medewerker. Dus ik ging daar ook in het water en hij zei, als je terug gaat naar Iran, praat met die pastoor. En toen kwam ik terug en ik heb toen met de pastoor gesproken, dat was hier. En toen zei ik wil graag meer voor God doen. En sindsdien is dat echt de grootste deel van mijn leven is eigenlijk bezig zijn met de dingen van God. En als het gaan, God dienen eigenlijk. Dus geen dood meer, maar leven.